Oké, hoe doe je die aan? Eerst maak je je huid van je ogen schoon. Daarna check je of die wimpers, die fake wimpers, te groot misschien voor je ogen zijn. Als het zo is, moet je ze een beetje knippen. Daarna doe je die lijm op die lijn van je wimpers en heel voorzichtig. En vooral doe je genoeg lijm op die puntjes, op die einde van de lijn. En dan wacht je ongeveer 30 seconden. Eén laatste stap zet je die fake wimpers op de lijmlijn. En dan begin je een beetje in te drukken. Eerst in het midden en daarna heel goed op de puntjes op het eind van de lijn. En dan wacht je een paar seconden. Dus druk je in en niet meteen loslaten. Gewoon drukken, een paar seconden wachten. En dan kun je gewoon die dragen de hele dag. En 's avonds doe je gewoon die weg met één beweging. En zoals ik begrijp, die glue moet ook heel makkelijk van je ogen gaan met alleen maar beweging van je vingers.